Welkom bij de podcast Afrique Authentiek. De Nederlandstalige podcast waarin de geschiedenis, culturen en verhalen van Afrika tot leven worden gebracht. Vandaag gaan we het hebben over iets dat ons allemaal aangaat. Wat moeten kinderen in het lager onderwijs leren over Congo en het koloniaal verleden van België? Voor het eerst sinds 1997 worden de minimumdoelen voor het lager onderwijs aangepast. Minister van Onderwijs Zowel de Mier wil dat het koloniaal verleden voortaan expliciet aan bod komt in het lager onderwijs. Wat moeten de kinderen in het lager onderwijs over het koloniaal verleden leren? Welke onderwerpen komen aan bod? Waarom is het belangrijk dat deze kinderen erover leren? En wat betekent dit voor de bredere maatschappelijke gesprekken? Ben je zelf leerkracht, dan is deze aflevering zeker relevant voor jou. Dit onderwerp bespreken we vandaag met niemand minder dan Nadia Tsai, aan mijn linkerkant. Als Belgisch-Congolese politicologe, columniste bij De Morgen en auteur is ze al jaren een belangrijke stem in het debat over dekolonisatie en de relatie tussen België en Congo. Sinds 2019 werd ze ook in het Koninklijk Museum voor Midden-Afrika in Tervuren. Vele mensen kennen haar van haar boek Dochter van de Dekolonisatie uit 2020, dat verschillende prijzen won en waarvoor ze in 2025 een geactualiseerde versie uitbracht. Dag Nadia, wees welkom in de studio. Hallo. Welkom Nadia. Hallo en dankjewel voor de uitnodiging. Voordat we misschien verder gaan eigenlijk met de podcast, willen we een enkel fragment aan jou laten zien, Nadia, waarbij dat we eigenlijk naar de modale Vlaming zijn gestapt op verschillende evenementen en verschillende locaties. En dat we eens een keer hebben proberen te polsen eigenlijk. Wat vindt de Vlaming ervan, van de nieuwe minimumdoelstellingen eigenlijk? Ik vind het eigenlijk best wel goed, want ja, zo Congo dat zit helemaal zo in het verleden van België met de kolonisatie en al. Dus ik vind het heel belangrijk dat kinderen daar wel van weten. Van de geschiedenis vind ik goed dat toch het verleden aan bod komt, wat dat er gebeurd is, maar ook wat dat de gevolgen zijn en hoe dat daar nu wordt mee omgegaan. Dat vind ik goed. Oh, dat vind ik wel goed. Ik denk dat je daar, dat het breder bekend zou moeten zijn. Wij in Nederland hebben ook over het koloniale verleden veel meegekregen. En dat verbreedt wel de perspectieven en ook begrip voor mensen van andere culturen in de samenleving. Ja. Ik denk dat dat heel goed is. Wat moet je daar verder... Ja, tuurlijk is dat, lijkt me heel verstandig om daar jong over op te leiden en het een onderdeel te maken van de algemene kennis over waar ook een land op gebouwd is, onder andere. Ja. Iedereen is vrij enthousiast eigenlijk over de nieuwe minimumdoelstellingen. Zelfs de Nederlanders. Zelfs de Nederlanders, inderdaad, onze noorderburen. Dat is fijn om te zien. En het lijkt inderdaad dat de meesten hebben ongeveer dezelfde opinie erover. Maar Nadia, omdat jij hier bent, misschien om te beginnen een tweedelige vraag van wat zijn eigenlijk de minimumdoelstellingen? Hoe kun je dat definiëren? Want dat zal niet voor iedereen duidelijk zijn. En ten tweede, wat vind jij er eigenlijk van? Ja, dus die minimumdoelen, een paar jaar geleden zijn die eigenlijk aangepast of geactualiseerd voor het secundair onderwijs. Nu gaat het over het lager onderwijs. En dat is eigenlijk de kennis waarvan men van uitgaat dat de leerlingen of de studenten eigenlijk moeten kennen op het einde van hun studies. Dus in dit geval gaat het voor het lager onderwijs. En wanneer we spreken over het koloniaal verleden, gaat het specifiek over 5e en vooral 6e jaar. Dus bepaalde feiten die men eigenlijk verondersteld wordt te weten op het einde van het schooljaar. Het valt me inderdaad op dat iedereen vrij positief is. Dat mensen daar inderdaad Absoluut niet echt een probleem mee hebben. Één specifieke reactie vind ik wel interessant. Iemand die ook de link maakt met de gevolgen van dat koloniaal verleden. Dat het niet alleen gaat over wat is er toen gebeurd. Ik ben zelf een sociale wetenschapper. Ik ben geen historica, dus ik kijk niet alleen naar het verleden om naar het verleden te kijken, maar ik vind het vooral interessant om te zien hoe het verleden of
geschiedenissen eigenlijk ook ergens een zekere doorwerking hebben op het heden vandaag. En ik ben ervan overtuigd dat om de multiculturele samenleving vandaag van België te begrijpen, en de verhoudingen die vandaag België bijvoorbeeld heeft met bepaalde Afrikaanse landen, specifiek Congo, dat het noodzakelijk is om te kijken naar dat koloniaal verleden. Dus ik vind dat een hele goede zaak dat die minimumdoelen er zijn en dat die inderdaad in de komende jaren zullen gebruikt worden in het lager onderwijs. En vanaf wanneer gaat dat specifiek worden gebruikt? Ja, dus het is inderdaad echt wel een stappenplan. Hè. Leerkrachten kunnen er al mee aan de slag gaan vanaf september 2025. Voor een aantal vakken is het verplicht vanaf september 2026, bijvoorbeeld Nederlands, wiskunde. En voor geschiedenis, want in dit geval, wanneer het gaat over het koloniaal verleden, is vooral voor het vak geschiedenis, moet dat vanaf september 2027. Maar dat betekent dat bepaalde leerkrachten eigenlijk al, als ze dat willen, dat vanaf dit schooljaar ook al kunnen beginnen toepassen. Oké, absoluut. We gaan dan vandaag inderdaad dieper op die minimumdoelstelling ingaan. Die dat dan eigenlijk bestaan over de geschiedenis van Congo en de link met België. We gaan ons gesprek dan eerst beginnen eigenlijk over Congo, de pre-koloniale periode, de Koninkrijk Congo. Dan gaan we eigenlijk over de onafhankelijke Congo-staat, van Leopold II, om dan naar Belgisch Congo te gaan en dan even stil te staan eigenlijk bij de dekolonisatie, waar daar belangrijke figuren bij eigenlijk. Ja. Maar als we beginnen inderdaad bij het pre-koloniaal Congo. Congo, als je het bekijkt, is 75 jaar onder het bewind van eerst Leopold II, dan Congo. België bestaat 130 jaar, 195 jaar, dus sinds 1830. Het is echt wel een significant gedeelte, een heel groot gedeelte van de Belgische geschiedenis. Dat is bijna de helft, hè? Bijna de helft. Dat België heer en meester was eigenlijk over Congo. Waar we dan eigenlijk dieper op zouden willen ingaan, is eigenlijk van... Waar was er eigenlijk al sprake van Congo voordat België daar was? Ja, ik ga daar meteen op antwoorden, maar wat jullie inderdaad zeggen, jullie zien hoe lang dat die periode geduurd heeft, 75 jaar. Ik zeg altijd dat je kan niet de geschiedenis van België begrijpen als je ook niet gaat verdiepen in de geschiedenis van dat koloniaal verleden. Dus dat is echt wel essentieel als je naar de tijdlijn kijkt en als je kijkt naar hoe dat koloniaal verleden ook een impact gehad heeft op binnenlandse politiek en zo, maar we kunnen het daar straks nog even over hebben. Wanneer we de kaart van Congo zien vandaag, Congo is een gigantisch land, is ongeveer 80 keer groter dan België, 9 buurlanden. Maar het land dat we vandaag kennen is een land dat eigenlijk pas in 1885 is ontstaan met die grenzen. Maar toch kunnen we ook spreken over het Koninkrijk Congo. En het Koninkrijk Congo is niet per se hetzelfde gebied als wat we vandaag Congo kennen. Koninkrijk Congo is eigenlijk een koninkrijk dat bestond, laten we zeggen, van de 14e tot ongeveer de 19e eeuw in Centraal-Afrika, dus echt in het hart van het Afrikaanse continent. En vandaag zou je dat eigenlijk kunnen zien als een deel van Angola, een deel van het huidige Congo-Kinshasa of de Democratische Republiek Congo, een deel van Republiek Congo of Congo-Brazzaville en een deel van Gabon. Dus het is eigenlijk een samenstelling van verschillende Afrikaanse landen. Dat is op de westkust van Afrika. Inderdaad. Dus een heel belangrijk koninkrijk in de geschiedenis van het Afrikaanse continent. Een koninkrijk dat een zekere... Want wanneer we spreken over kolonisatie, wordt dan gesproken over beschavingsmissie. De Europeanen zijn Afrikanen gaan beschaven. Maar in dat verhaal vergeten we heel vaak dat voor die kolonisatie dat er al koninkrijken waren, keizerrijken waren, op het hele continent. Vandaag gaat het specifiek over Koninkrijk Congo, maar ook in West-Afrika had je koninkrijken. En koninkrijken die ook een beschavingsvorm hadden. Er was een zekere politieke structuur, een economische structuur. Er waren zelfs diplomatieke relaties tussen het Koninkrijk Congo en bijvoorbeeld met Portugal. Het koninkrijk in Portugal destijds. En het is heel interessant dat in de minimumdoelen dat men gekozen heeft om de geschiedenis van
de Congolese volkeren niet te starten op het moment van de kolonisatie. En dat men begint eigenlijk bij het Koninkrijk Congo. Niet alle Congolezen vandaag hebben gewoond of hun voorouders hebben een link met het Koninkrijk Congo. Ja. Maar het Koninkrijk Congo is wel een mooi voorbeeld om aan te tonen dat er een geschiedenis was voor de komst van de Europese kolonisatoren. Ja. En misschien, om op het Koninkrijk Congo even op in te zoomen, hoe lang heeft het Koninkrijk Congo bestaan? Is dat iets dat 1000 jaar heeft bestaan? Gewoon een beetje... Dus het is eigenlijk ontstaan ergens in de jaren 1300, dus in de 14e eeuw, tot ongeveer officieel tot begin 20e eeuw. Maar eigenlijk is het koninkrijk al beginnen uiteenvallen in de 19e eeuw. Ja. Want we gaan het daar zo dadelijk even over hebben van het koloniaal systeem dat dan in Congo tot 1960 aan de onafhankelijkheid heeft ontstaan, is begonnen vanaf 1885 met de conferentie van Berlijn. Dus je ziet van de 14e eeuw tot de 19e eeuw is dus een vrij belangrijke periode geweest. Ja, absoluut. Ja, inderdaad. Het Koninkrijk Congo. Ik heb daar vroeger ook over geleerd door mijn ouders. Ik heb van mijn moeder een boek gekregen toen ik 10 jaar oud was over ontdekkingsreizen. In het Nederlands. Ik zal het even laten zien. Ik heb hem nog altijd liggen. En dat gaat eigenlijk over alle ontdekkingsreizen dat de westerlingen hebben uitgevoerd, hebben gedaan. Hoe dat ze de wereld hebben ontdekt eigenlijk, hè, vanuit de westerse bril. Hè, want die gebieden zijn eigenlijk al ontdekt. Daar woonden eigenlijk al mensen. Maar het Westen kende het nog niet. En er is een gedeelte specifiek over Congo. Over de verkenning van Congo. En daar spreken ze over een zekere Henri Stanley, die Congo ontdekt volgens hun, in naam van de koning der Belgen, Leopold II. Maar daarjuist zei je dat Congo ook al in contact was gekomen met Portugezen en misschien zelfs andere Europese landen. Ja. En met de Arabieren waarschijnlijk. Dat is inderdaad op een iets latere periode, maar inderdaad interessant. Ik ben blij dat je de opmerking maakt van ontdekken. Ja. Dat is een woord dat wij heel vaak hebben gehoord, denk ik, in de geschiedenislessen. Het is een woord dat wij in de mate van het mogelijk proberen eigenlijk een beetje te verbannen in de context van het Afrika Museum, want zoals je terecht ook aanhaalt, het is niet dat is een zeer eurocentrische kijk op de geschiedenis. Hè. We zijn iets gaan ontdekken. Nee, dat geldt ook voor Amerika en zo. Er woonden al op dat moment volkeren, er waren samenlevingen. Nee, we hebben niets ontdekt, om het zo te zeggen. Maar voor er sprake kan zijn van Stanley, waren er inderdaad al contacten met andere Europeanen, om het zo te zeggen. Dus je had het Koninkrijk Congo. Aan het hoofd stond inderdaad een koning. Want in de minimumdoelen is er ook sprake van Garcia II. Dus dat is een van de koningen geweest van het Koninkrijk Congo. Die trouwens ook al banden had aangehaald met onder andere Nederland en met Portugal. Want Nederland en Portugal waren 2 belangrijke koloniale heersers op dat moment al. En er waren inderdaad diplomatieke relaties. Dus er waren mensen van het Koninkrijk Congo die bijvoorbeeld naar Portugal reisden. Er is zelfs sprake van reizen naar Amsterdam destijds. En omgekeerd ook. Er waren koningen of vertegenwoordigers van het Koninkrijk van Portugal die dus ook naar Koninkrijk Congo kwamen. Het is heel interessant om daarop in te gaan, omdat het ook wel aantoont, men had ook wel voor een andere band kunnen kiezen met het Afrikaanse continent. Kolonisatie is natuurlijk een band van wij gaan jullie koloniseren, wij gaan jullie controleren. Terwijl dat we zien dat voor die kolonisatie, bijvoorbeeld in tijden van het Koninkrijk Congo, dat men daar toch wel iets of wat meer gelijkwaardige relaties hadden van staat tot staat. Uiteraard moet ik hier ook het verhaal vertellen van de slavenhandel. Hè. Het is zo dat Portugal bijvoorbeeld is op een bepaald moment ook gebieden gaan koloniseren op het Amerikaanse continent, hè, bijvoorbeeld Brazilië. En men had dus ook nood aan tot slaafgemaakte mensen.
Ja. En waar is men die gaan vinden? In heel wat van die Afrikaanse koninkrijken en onder andere ook in het koninkrijk Congo. Dus er zijn koningen, bijvoorbeeld zoals Garcia II, die effectief ook wel hebben bijgedragen en die slaven eigenlijk hebben gegeven aan Europese landen, zoals Portugal en ook zoals Nederland. Want dat is dan natuurlijk ook het andere verhaal van wat is onze verantwoordelijkheid daarin als Afrikanen in die geschiedenis. Ik denk dat dat ook een beetje de bedoeling is van die minimumdoelen, waarom dat men het Koninkrijk Congo en zeker koning Garcia daar ook een plaats heeft ingegeven, om ook aan te geven dat het is niet zo dat de pre-koloniale periode, we moeten dat niet per se gaan overromantiseren. Toen was alles geweldig, Afrikanen leefden met elkaar zonder geweld en zo verder. Ja, nee, dat waren koninkrijken die soms ook met elkaar in gevecht... Er waren conflicten. Niet anders dan hier in Europa. Voilà, er was een machtsstrijd. Dus je zag dat inderdaad in andere delen van de wereld. Je zag dat uiteraard ook op het Afrikaanse continent. Maar wat wel is, dat koloniaal systeem heeft er natuurlijk ook wel voor gezorgd dat je daar een soort van breuk krijgt. Hè. Je krijgt een culturele breuk, je krijgt een politieke breuk, je krijgt een economische breuk. Van die samenlevingen die daar zijn, die decennia lang, eeuwenlang zaken hebben opgebouwd. En dat eigenlijk deels of in bepaalde regio's zelfs volledig is verwoest geweest door dat koloniaal systeem. Ja, inderdaad. Je ziet de dag van vandaag zie je dat ook nog altijd terug. Hè. Eigenlijk een beetje. Dat het koloniaal systeem nog altijd impact heeft op hetgene dat we vandaag, de situatie dat we vandaag zien in Afrika. Ja, absoluut, inderdaad. Ja, en hoe oorlog ook gewoon samenlevingen, zoals je zegt, de actualiteit. Er zijn verschillende conflicten die vandaag zeer actueel zijn. Ja, een oorlog vernietigt een samenleving. Ja. Hè. Dat heeft niet alleen een politieke impact, maar dat gaat effectief ook over het leven van mensen. Mensen die sterven, mensen die ingezet worden in een systeem van uitbuiting en zo verder. En je ziet ook dat die slavenhandel heeft uiteindelijk ook het Koninkrijk Congo heel sterk verzwakt. Want wat is slavernij? Wat is slavenhandel? Ja, je gaat bepaalde fysieke beste krachten haal je uit een bepaalde samenleving. Je zet die op de boot. Die worden verscheept naar Amerika om daar op plantages te werken. Dus dat gaat ook echt wel samenlevingen volledig gaan ontmantelen en gaan breken eigenlijk. Hè? Dus gezinnen die uit elkaar vallen. Ja. Dus ook de psychologische impact van die slavenhandel mogen we zeker ook niet onderschatten. Ja, dat is een tactiek dat ik wel terugzie. Corrigeer me als het fout is, maar om u te kunnen overmeesteren over een bepaalde groep mensen, moet je eerst wat verdeeldheid creëren. Ook. Ja, absoluut. En moet je ervoor zorgen dat je het is moeilijk om de volledige groep in één keer, om heer en meester te zijn over de volledige groep, dat je met ene groep, met een deel van de groep, eigenlijk de andere groep gaat overmeesteren en dan vervolgens die andere groep. Ja. Wat eigenlijk hier ook is gebeurd. Hè. De ene groep is dan tot slaaf gemaakt en dan uiteindelijk hebben ze de andere groep gekoloniseerd. Ja, en het is ook wel zo dat op het begin waren het vooral oorlogscriminelen eigenlijk die tot slaaf werden gemaakt. Maar wat zie je? Dat de vraag, want er is meer en meer nood aan goedkope werkkrachten, aan slaven, tot slaafgemaakte mensen op die plantages. Dus er komt meer en meer vraag eigenlijk naar de koning om meer en meer mensen te gaan leveren. Het is niet per se dat een plan was van dat Koninkrijk Congo om daar de beste krachten of mensen te gaan laten verschepen en die te laten wegschepen. Maar ja, die vraag is gekomen. Ja, je ziet dat Koninkrijk Congo is op een bepaald moment eigenlijk ook gevangen geweest in het begin van een kapitalistisch systeem. Ja. Ja. En dat heeft die samenleving heel sterk verzwakt. En wat daarna is gekomen met de kolonisatie, is dan echt een verankering van dat economisch systeem geweest. Ja, en de kolonisatie is echt pas gestart in 1885. Corrigeer me als het niet juist is. Ongeveer 140 jaar geleden. Van 5 november 1884 tot 26 februari 1885 waren volgens mij toch een van de zwartste dagen in de Afrikaanse geschiedenis. Tijdens deze periode vond de conferentie van Berlijn plaats. Wat houdt deze conferentie in?
Ik ben blij dat jullie dit jaar inderdaad aandacht hebben voor die conferentie van Berlijn. Wordt ook wel de koloniale conferentie van Berlijn genoemd. Het is exact 140 jaar geleden. Ik stel vast dat daar heel weinig aandacht voor is geweest. Absoluut. Terwijl dat die conferentie een zeer bepalende impact gehad heeft op de geschiedenis van het Afrikaanse continent. En zeker ook op de relaties tussen het continent en Europa tot vandaag. Het is niet zo, want vaak wordt inderdaad gezegd op de conferentie van Berlijn heeft men het Afrikaanse continent opgedeeld en dat is de start geweest van de kolonisatie. Eigenlijk verschillende Europese landen waren al vanaf 1860, 1870 begonnen met die regio's in Afrika te gaan verkennen. Leopold II bijvoorbeeld heeft al Stanley al vanaf de jaren 1870 gestuurd op het Afrikaanse continent voor de zogezegde ontdekkingsreizen. Maar wat is dus gebeurd? Op een bepaald moment gaat Bismarck, die op dat moment kanselier is van Duitsland, hij gaat dus verschillende landen samenbrengen in Berlijn. Om eigenlijk afspraken te gaan maken. Hè. Dus dat is de conferentie van Berlijn. Er zijn ongeveer een 15-tal landen. Je hebt vertegenwoordigers van België, je hebt vertegenwoordigers van Nederland, van Frankrijk enzovoort. Maar bijvoorbeeld ook het Verenigd Koninkrijk was daar aanwezig, Verenigde Staten en zelfs het Ottomaanse Rijk. En in die periode... Turkije, Ottomaanse ja, Rijk. voilà, inderdaad. En in die periode, 1884, 1885, gaat men dus afspraken maken om ervoor te zorgen dat er niet meer spanningen gaan ontstaan tussen die verschillende Europese landen. Want iedereen wil natuurlijk een zekere invloed uitoefenen op dat continent. Dus er moeten afspraken gemaakt worden, bepaalde grenzen die gaan getrokken worden. En de invloedssfeer wordt eigenlijk bepaald. Hè. Bijvoorbeeld Frankrijk krijgt West-Afrika en een deel van het noorden. Verenigd Koninkrijk krijgt bijvoorbeeld vooral Oost-Afrika. Spanje zit daar ook bij. En België, met Leopold II op dat moment, dus hij is op dat moment koning van België, krijgt dus eigenlijk dat gigantisch gebied in Centraal-Afrika, wat dan eigenlijk in 1885 de onafhankelijke Congo-staat wordt ook wel Congo-vrijstaat genoemd. Ja. De Europese landen hebben zich eigenlijk verenigd om Afrika te kunnen verdelen. Ja. Dus er is inderdaad een verdeling van het continent. En er wordt ook een soort van akte opgesteld waar ze zich gaan engageren. Dat bijvoorbeeld de Congostroom, dat een plek moet worden van een vrije handelszone. Ja. Dus dat al die landen de Congostroom ook kunnen gebruiken voor hun economische activiteiten. Dat men de Arabische slavenhandel op dat moment, dat ook zeker in het oosten van Afrika, dat men dat gaat bestrijden. En dat men zogezegd het leven van die ocharme Afrikanen, om het zo te zeggen, dat men het leven gaat verbeteren van die mensen. Dus er is een soort van principeakkoord dat gesloten wordt. We gaan koloniseren, maar we gaan dat ook doen met zogezegde humanitaire of liefdadigheidsdoelstellingen. Wat uiteraard niet echt maar het geval misschien om geweest daar is. even op in te pikken, want dat is iets dat ik dan ook heb gelezen in jouw boek, Nadia, dat een belangrijke pijler was eigenlijk van de kolonisatie. De hele, zoals dat je zegt, tussen aanhalingstekens humanitaire missie om de Afrikaanse landen te bevrijden van de Arabische slavenhandelaars. Zou je daar misschien even op kunnen inpikken eigenlijk van welk impact dat heeft gespeeld op zowel de Afrikaanse landen, maar ook op het gedachtegoed hier in Europa? Ja, inderdaad, want eigenlijk het gaat over propaganda. Het gaat over aan de bevolking en zeker aan de leiders destijds het beeld geven of de boodschap meegeven van: we zien dat donker continent, waar zogezegd geen beschaving is, terwijl we zogezegd juist hebben gezegd dat daar koninkrijken zijn. Wij moeten daar gaan koloniseren om mensen beschaving te gaan brengen. En dat is een boodschap die men geprobeerd heeft zo wijd mogelijk te gaan verspreiden om inderdaad aanhangers te winnen voor dat koloniaal project. In 1885 wordt in het Belgisch parlement gestemd. Men stemt dat Leopold II staatshoofd kan zijn tegelijkertijd van België en ook van de onafhankelijke Congo-staat. En op dat moment gaat hij met medestanders een heel koloniaal project gaan uitbouwen. En dat project steunt eigenlijk op 3 grote pijlers, de 3 K's. Enerzijds heb je de K van koning.
staatshoofd. En die wordt later vervangen door de Belgische staat. Ten tweede heb je de K van het kapitaal, want hij heeft natuurlijk geld nodig van bedrijven om te gaan investeren in die kolonie. En de derde K is de K van de kerk, de missionarissen. En dus je moet enerzijds gaan exploiteren. De rijkdom die daar aanwezig is, die moet je uit het land hebben om die dan naar België te kunnen overbrengen. We gaan het daar zo dadelijk denk ik ook wel even over hebben. Maar je moet natuurlijk ook missionarissen kunnen sturen naar die regio om die Congolezen, die Afrikaanse bevolkingen, te gaan beschaven. Want, nogmaals, het koloniaal systeem vertrekt vanuit een heel racistische kijk op zwarte mensen. Namelijk, die zwarte mensen zijn inferieur, die zijn minderwaardig. Wij moeten die eigenlijk gaan helpen om zich te gaan ontwikkelen. En hoe gaan we dat doen? Onder andere door hen te gaan evangeliseren en te gaan bekeren tot het christendom. Het is niet zo dat het christendom helemaal niet bestond in die regio. Eigenlijk al ten tijde van Koninkrijk Congo had je bepaalde koningen en bepaalde aanhangers van de koning die zich al hadden bekeerd tot het christendom. Maar die massale bekering van Congolezen is echt wel gestart tijdens die koloniale periode door dus die missionarissen. En misschien voor de luisteraars, welke godsdiensten waren er in Afrika dan voor de christianisering? Ja, men geloofde in de voorouders. Ja. Men geloofde in de voorouders, in de natuur. Dus het is niet zo dat er geen religieuze of spirituele beleving was. Er was een hele sterke connectie met de voorouders. Als je vandaag naar het Afrika Museum gaat en je ziet heel veel van die voorwerpen, wel, dat maakte deel uit van die spirituele beleving. Dus wat wij vandaag de kunstvoorwerpen noemen, dat waren eigenlijk gebruiksvoorwerpen die werden gebruikt in het spiritueel leven van heel veel mensen in die periode. Dat zijn vaak ook voorwerpen die zijn gemaakt geweest voor de koloniale periode. Dus voilà, dus men heeft inderdaad de kerk ingezet om ook hier in België mensen te gaan mobiliseren rond dat koloniaal project. Je moet weten dat er zijn duizenden, tienduizenden missionarissen vanuit België, vooral vanuit Vlaanderen. Een groot deel zijn eigenlijk Vlaamse missionarissen geweest, vaak ook van arme Vlaamse families. Die zijn dus eigenlijk naar de kolonie gestuurd. Maar om de zoveel jaar kwamen die dus ook naar België. Die organiseerden bijvoorbeeld in België collectes. Bijvoorbeeld de spaarpotjes die overal een beetje werden gelegd. Er werden ook tentoonstellingen georganiseerd. Dus er werd ook wel een heel... vandaag zouden we dat kunnen zeggen, sociale media werd ingezet. We zien dat vandaag sociale media wordt ingezet voor fake news. Maar eigenlijk koloniale propaganda was een vorm van fake news in die periode. Om dus eigenlijk mensen te overtuigen om dat project te gaan steunen. Ja. En we hebben het daar juist eigenlijk ook al even aangehaald. Maar wat zijn eigenlijk de gevolgen eigenlijk van de opdeling van Afrika? De dag van vandaag eigenlijk. We hebben het even al aangehaald. Ja, er zijn oorlogen gaande, et cetera. Maar ik zou misschien uw visie daarop hebben eigenlijk. Ja. Ik zie eigenlijk twee belangrijke gevolgen daarvan. Ten eerste de grenzen. Ja. De grenzen waarin vandaag de Afrikanen leven, dat zijn koloniale grenzen. Dat zijn koloniale grenzen die dus tot stand zijn gekomen, de conferentie van Berlijn en daarna. Dus dat zorgt ervoor dat als je vandaag, ik zeg maar, Congo wilt verlaten en naar Rwanda reizen of naar Cameroen wil reizen, dat je vaak dus de nodige papieren nodig hebt. Dus er is een hele administratieve douane-context gecreëerd daarin. Dus de grenzen, wat dus ergens ook een soort van belemmering is voor het realiseren van een Pan-Afrikaanse droom, namelijk een soort van Afrikaanse eenheid. En het tweede is dat we hebben kolonisatie gehad, we hebben kolonialisme gehad. Heel veel Afrikaanse landen zijn uiteraard vandaag officieel onafhankelijk, zeker in de jaren 60 en zo. Maar het systeem dat we vandaag zien is eigenlijk een soort van neocolonialisme, eigenlijk een soort van nieuw kolonialisme. Je kan niet zeggen dat heel veel Afrikaanse landen echt onafhankelijk zijn geworden. Dus het neocolonialisme dat we vandaag zien, we zien bijvoorbeeld dat ze vaak nog economisch afhankelijk zijn van Europese landen.
Dat ze politiek niet echt de macht hebben om bepaalde beslissingen te kunnen nemen. Verkiezingen die mee worden bepaald door Europa en zo verder. Ja, dat is natuurlijk een systeem dat mee het gevolg is van het koloniaal systeem dat destijds is geïnstalleerd geweest. En vandaar dat die conferentie van Berlijn zo belangrijk is. Het is een soort van formalisering geweest van de kolonisatie. Hè? Ja. Daarna zijn die verschillende Europese landen echt gestart met die Afrikaanse samenlevingen op een koloniale manier te gaan organiseren. Hè? Op een racistische manier, namelijk door verschillende groepen te gaan creëren. We kennen heel vaak de verhalen van Zuid-Afrika over segregatie, maar in Congo bijvoorbeeld, dat was een samenleving van segregatie en van pure rassendiscriminatie. Ja, absoluut. En ook heel veel volkeren werden uit elkaar getrokken door deze artificiële koloniale grenzen. Inderdaad. Altijd aanwezig. Inderdaad. We zien dat bijvoorbeeld in het oosten van Congo. Je had daar volkeren die daarvoor, dus voor die grenzen, samenwonen. Sinds die grenzen zijn dat zogezegd aparte volkeren, terwijl dat zijn volkeren die heel sterke culturele affiniteit hebben. Ja. Hetzelfde ook met Angola. Dus je ziet dat die grenzen... En ergens doet het mij zelfs een beetje pijn om te zien dat Afrikanen hebben zich die grenzen ook zodanig toegeëigend... Ja. Dat het meedeel uitmaakt van hun problemen. En terwijl dat we heel goed moeten beseffen dat die grenzen, dat eigenlijk artificiële grenzen zijn. Op die conferentie van Berlijn, daar zaten geen Afrikaanse vertegenwoordigers. Europeanen hebben dat volledig zelf bepaald. Maar de realiteit is nu eenmaal... Ik ben niet per se aan het pleiten dat we die grenzen moeten gaan herbekijken of zo, maar we moeten wel, denk ik, daar als mensen van Afrikaanse afkomst of Afrikanen tout court, daar wel een gesprek over durven voeren, want dat heeft effectief wel een impact gehad. We zien vandaag bepaalde oorlogen, hoe we naar de anderen kijken. Het belemmert ook een zekere economische samenwerking en zo verder. Dus dat is echt wel... Maar bon, dat is misschien voor de Afrikaanse Unie. Ja, absoluut. Ja. Ik heb ook in uw boek gelezen dat ivoor en vervolgens rubber ook een belangrijk onderdeel is geweest van de onafhankelijke Congo-staat. Voor de opbrengsten vooral. Wat kan je mij daarover vertellen? Ja. Dus zoals ik zei, enerzijds de missionarissen komen om te gaan bekeren. Maar daarnaast is het zo dat Leopold II bepaalde gebieden in Congo eigenlijk gaat geven aan bedrijven. Bedrijven die dus eigenlijk gaan exploiteren. In een eerste fase van de onafhankelijke Congo-staat was dat vooral ivoor. En waarom was ivoor interessant? Ivoor werd bijvoorbeeld gebruikt, dus het gaat eigenlijk over de slagtanden van de olifanten. Dus die olifanten, er was echt een jacht op olifanten in de onafhankelijke Congo-staat. Dus die olifanten werden gedood. Men nam dus de slagtanden mee. Die werden vaak eigenlijk vervoerd op schepen. Dus die werden via Congo op schepen gezet. En die kwamen dan aan in de haven van Antwerpen. En men gebruikte heel vaak ivoor, bijvoorbeeld om piano's te maken. Dus de toetsen van piano's. We hebben het nu echt over eind 19e eeuw, de piano in de rijke families en zo. Het werd ook gebruikt om biljartballen te maken. Maar ivoor is natuurlijk ook gebruikt geweest voor voor kunstwerpen, kunstvoorwerpen. Bijvoorbeeld, als je bijvoorbeeld naar het Afrika Museum komt of in andere musea. Bijvoorbeeld, ik weet dat het MAS in Antwerpen heeft ook zo van die voorwerpen. Dus ja, voor bepaalde beeldjes. Je gaat ook in heel veel Belgische families nog, zeker families die wat een link hebben met Congo, ook nog van die kunstvoorwerpen terugvinden, van die ivoren beeldjes. Na een tijd, misschien ook interessant om mee te geven, ik heb die tekst op een bepaald moment gelezen in het Afrika Museum. Tijdens de koloniale periode zijn er ongeveer 90.000 olifanten gedood. In Congo? In Congo. Om dus die ivoren, dus die slagtanden te kunnen... Dus
kolonisatie is een cultuurroof, is inderdaad dood en verderf, maar het heeft ook een impact gehad op de biodiversiteit en op de natuur. Hè. Hoeveel olifanten zijn niet gedood geweest. Dus op het begin was het vooral ivoor dat belangrijk was, maar na een tijd gaat eigenlijk rubber het overnemen. Waarom? En ook weer rubber, ook weer interessant. Al de grondstoffen van Congo zijn altijd gelinkt aan een soort van aan de internationale economie. Rubber wordt op een bepaald moment interessant. Rubber werd op dat moment ook getapt eigenlijk van de lianen, van de planten, rubberplanten. Dus het waren dus de Congolezen die dus in het diepe woud eigenlijk werden gedwongen om dat dus eigenlijk te tappen. En met rubber... Rubber was op dat moment nodig voor de productie van de autobanden. Want in Europa krijg je dus eigenlijk een stijging van de vraag naar de auto's, de opkomst van de auto's. En om die autobanden te kunnen maken had je dus rubber nodig. En zo zie je dat de beginperiode voor Leopold II was een moeilijke periode, want hij leed heel veel verlies. Ja. Dus hij heeft 3 keer heeft hij een lening gekregen van de Belgische staat. Een aantal mensen uit de Antwerpse financiële wereld hadden hem wel gesteund en zo. Maar je ziet dan, vanaf 1890 begint het echt wel iets op te leveren. Hè. Er is een hele grote vraag voor een rubber en zo, van ivoor. En dan gaat hij samen met zijn zakenpartners, Antwerpse, Brusselse zakenpartners, heel veel geld beginnen verdienen aan rubber. Maar dat heeft natuurlijk een keerzijde. Ja, daar wou ik eigenlijk even op ingaan, inderdaad. Die hele grote stijging naar rubber heeft er ook voor gezorgd dat er ineens heel veel uitbuiting was. Wat was daar eigenlijk het gevolg van voor de lokale gemeenschappen in Congo? Ja, ik denk dat... Kijk, ik heb die verhalen gelezen. Er is bijvoorbeeld het boek van een Belgisch-Congolese historicus, Sana Itambala, heeft een boek geschreven over die periode. Ik heb die verhalen gelezen, maar ik denk niet dat wij ons vandaag kunnen voorstellen wat dat moet geweest zijn, wat een geweld er is geweest in die periode. Eerst en vooral, je ziet daar ineens Europeanen aankomen in jouw dorp. Je wordt volledig overmeesterd. Mannen, vrouwen, kinderen worden het woud ingeduwd om inderdaad in zeer zware omstandigheden voldoende rubber te produceren. Want in de dorpen is er echt wel een hele sterke druk en zelfs een terreur eigenlijk om zoveel mogelijk te gaan produceren. In de vorm, eigenlijk rubber werd gebruikt om eigenlijk zogezegd de belastingen te betalen. Ja. En als de dorpen die niet genoeg rubber leveren, worden ze dus ook geterroriseerd en gestraft. Zo zijn er de verhalen van handen die worden afgehakt, ledematen die worden afgehaakt, om natuurlijk die bevolking te gaan terroriseren, dat mensen bijna geen andere keuze meer hebben dan inderdaad zoveel mogelijk te gaan werken. Er zijn ook in die periode, er zijn cijfers, er was toen nog geen officiële er waren nog geen officiële bevolkingscijfers, dus moeilijk echt te achterhalen van hoeveel mensen zijn specifiek gestorven aan dat geweld. Maar wat wel vaststaat, is dat het was zo gewelddadig dat er een stijging is geweest van de bevolking. Mensen zijn gestorven, direct of indirect aan het geweld. Er zijn ook mensen gevlucht naar de buurlanden. Ik heb een heel interessante studie gelezen over de daling van geboortecijfers. Dat er zoveel paniek was in gezinnen dat mensen geen kinderen meer op de wereld brachten. Dus dat was gewoon pure terreur. En het is ook dat geweld dat op een bepaald moment is opgenomen geweest door bepaalde Amerikanen, onder andere een Amerikaanse missionaris, maar ook Britten die op dat moment ook in de onafhankelijke Congo-staat werkten. Die zijn foto's beginnen maken van die vreselijke foto's van afgehaakte handen. Dat is verspreid geweest en er is eigenlijk een soort van internationale campagne ontstaan. En er is zodanig druk geweest op Leopold II dat hij verplicht is geweest eigenlijk om dus zijn privékolonie te gaan overdragen aan België. En in 1908
wordt België eigenlijk officieel ook, zoals andere Europese landen, een koloniale overheerser. Dus wordt dus eigenlijk overheerser van Belgisch-Congo op dat moment. Heeft Leopold II dan eigenlijk gevolgen moeten dragen, eigenlijk, juridisch of op een andere manier, van de uitbuiting dat hij dan heeft veroorzaakt in Congo? U moet weten dat er was op dat moment in België ook al wel wat kritiek over wat daar gaande was, maar er is eigenlijk nooit echt kritiek geweest over de kolonisatie op zich. Wel over de misdaden die daar plaatsvinden. Leopold II heeft, naar aanleiding van die internationale kritiek, zelf het initiatief genomen om een commissie op te richten. Er is een commissie geweest. En die commissie heeft dus een aantal personen, Belgische onderzoekers, naar de regio gestuurd. Er is daar ook een rapport over verschenen. En dat rapport is ook vrij duidelijk. Dat aangeeft van, daar zijn zeer grote misdaden. Leopold II heeft dan op het moment dat in het parlement, dus er is op een bepaald moment in het parlement echt gestemd over, wordt België nu, gaat België het overnemen van Leopold II? Dus dat was echt een debat in 1908, dus het jaar dat er is gestemd geweest. De koning heeft heel snel zijn archieven verbrand, maar hij is in 1909 gestorven, dus er is niet echt een juridische vervolging of zo geweest want hij was natuurlijk de eindverantwoordelijke. Vaak wordt gezegd, hij is zelf nooit naar Congo gereisd, maar bon, hij was natuurlijk staatshoofd en hij had ook echt wel weet van wat daar gaande was, maar hij heeft daar inderdaad nooit echt de gevolgen van gedragen. Ik ben daar zelf heel sterk gevoelig voor die periode, omdat ik, naar aanleiding ook van mijn boek, ik heb onderzoek gedaan naar het noorden van Congo, want dat is de regio van waar mijn moeder afkomstig is en mijn grootvader. Welke provincie? Ja, dus dat is de Evenaarsprovincie vandaag. Ja. En dus de Antwerpse rubberbedrijven Abir en Anversoise, dat waren zeer grote Antwerpse bedrijven, die dus vooral actief waren in het noorden van Congo, die daar dus terreur hebben gezaaid. Dus voor mij is dat niet zomaar iets ver weg. Mm-hmm. Dat is heel erg gelinkt ook aan mijn eigen verhaal. En ik kan alleen maar een zekere trots voelen als ik lees dat het Mbuza-volk, want mijn grootvader was een Mbuza, dus het volk afkomstig van de regio van Bumba, heeft zich ook op een bepaald moment verzet tegen de Anversoise. Dus eind 19e eeuw, begin 20e eeuw is er echt een revolte geweest van het Mbuza-volk tegen de Anversoise. En dat is ook belangrijk om mee te geven, dat er was inderdaad heel veel geweld, maar het is niet zo dat zwarte volkeren dat geweld zomaar hebben ondergaan. Ik zeg heel vaak dat het verzet is al begonnen vanaf dag 1 van de kolonisatie. Ja. Dat is niet begonnen in 1960 bij de onafhankelijkheid. Inderdaad, ja. Er zijn altijd wel verzetstrijders geweest. Ja. Ik denk dat ook wel een belangrijk onderdeel is, dat heel veel Afrikaanse jongeren, zal ik maar zeggen, van de diaspora, dat niet op de hoogte van zijn van wat er eigenlijk allemaal van verzet is geweest. Ja, en ook gewoon omdat er geen aandacht is geweest voor dat verzet in het onderwijs. Men heeft heel lang de koloniale periode voorgesteld als een beschavingsverhaal. Wij zijn daar Afrikanen gaan beschaven. Men heeft inderdaad Afrikanen niet voorgesteld als mensen die zo gaan hebben verzet. En ik denk dat die nieuwe minimumdoelen ook een gelegenheid zijn om juist ook meer aandacht te hebben voor het verzet van zwarte mensen daar. Ja. Na de onafhankelijke Congo-staatperiode wordt Congo overgedragen aan de Belgische regering. En dat is een nieuwe tijd. En er zijn ook nieuwe grondstoffen dat een rol beginnen te spelen in de economie voor de kolonie en voor België eigenlijk. Wat België ook heel rijk gaan maken. Dus Congo is een geologisch schandaal. De rubber en ivoor wordt vervangen door andere grondstoffen, zoals diamant. 30% van de diamantvoorraden bevinden zich in Congo. Congo-Kinshasa. Ook koper. 10% daarvan bevindt zich ook in Congo. Dan zijn er nog andere grondstoffen. Maar dat waren toen in de tijd de belangrijkste. En ik denk ook goud uit de Kivu-streek. Ik ben niet zeker of dat tijdens die periode ook wel heel aanwezig was. Wat heeft de Congolese mijnbouw ook nog extra bijgedragen aan de Belgische economie? Ja, dus België neemt die kolonie over in 1908 en gaat eigenlijk dat systeem van die 3 pijlers verder zetten. Ja. De koning is niet meer de sterke koning. Dat wordt vooral overgenomen door de Belgische staat. Dus men gaat daar bijvoorbeeld een zekere
administratieve politieke structuur uitwerken, met bovenaan een gouverneur, met commissiedistricten en zo verder. De missionarissen blijven nog altijd belangrijk, want die blijven natuurlijk de zieltjes winnen. Mensen blijven bekeerd worden, want men moet hen toegang geven tot dat katholiek geloof. En die bedrijven blijven ook belangrijk. Maar inderdaad, er gaan wat verschuivingen zijn. Er worden nieuwe bedrijven gecreëerd. Ik wil er misschien 2 aanhalen. Een eerste belangrijk bedrijf is de Union Minière du Haut-Katanga. In de Katanga-regio, wellicht een van de rijkste regio's van Congo, waar je verschillende grondstoffen terugvindt. Je hebt er al een aantal opgesomd. Koper heb je daar, kobalt heb je daar, zink heb je daar, uranium heb je daar. Dus dat wordt eigenlijk een hele... Ik zou zeggen, het wordt echt een staatsbedrijf. Ja. Het zorgt ook voor de grootste deel van de inkomsten. Tot vandaag is dat nog altijd het geval. Het grootste deel van de inkomsten van Congo komt nog altijd van die Katanga-provincie. En dan heb je een tweede bedrijf, de Forminière. En dat is vooral in de Kasai-regio, in het zuiden van het land. En Forminière is vooral bezig met de exploitatie van diamant. Dus die 2 bedrijven zorgen dat het geld binnenkomt voor België. Want laat ons niet vergeten dat... Want vaak wordt gezegd, vanaf het moment dat België eigenlijk de kolonie overneemt, zal de situatie wat verbeteren. Kijk, het geweld blijft. Het blijft een zeer gewelddadige samenleving. Het is pas vanaf de jaren eind 40, 50 dat je ziet dat de kolonie wat verzacht wordt. Het gezicht van de kolonie wordt wat verzacht. Men gaat inderdaad meer investeren in infrastructuurwerken. Bijvoorbeeld wegen worden aangelegd. Men gaat meer investeren in het basisonderwijs, in gezondheidszorg. Maar het blijft een koloniale samenleving. En dat betekent een samenleving die racistisch is, waar inderdaad zwarte mensen geen burgers zijn. Die hebben geen politieke rechten, die hebben geen burgerrechten. En het blijft een heel gewelddadige samenleving, namelijk de zweep wordt er gebruikt. Dus als je zaken doet die niet mogen, mensen zoals mijn grootvader hebben dus zelfs als volwassen persoon dus eigenlijk slaag gekregen met de zweep. En hoe werkte dat dan? Stonden er dan op bepaalde dingen dat je dan verkeerd deed? Stond dan echt gedefinieerd van je krijgt dan zoveel zweepslagen? Ja, dat werd ook echt wel bepaald in documenten. Hè, van je hebt dat gedaan, zoveel... En het waren natuurlijk, want dat is dan ook het koloniaal systeem, de witte mensen geven de opdracht voor de straf. En vaak waren het dus de Congolezen die dus eigenlijk de straf moesten uitvoeren op de andere Congolezen. Dus zo vreed is dat systeem natuurlijk ook. Maar inderdaad, dat economisch project krijgt dus eigenlijk een grote boom. Hè? België wordt in de wereld een hele grote... belangrijke speler als het gaat over productie van kobalt, van koper en zo verder. En in de Tweede Wereldoorlog, interessant ook om te vermelden, dat de Amerikanen gaan een deal sluiten met België, met Belgisch-Congo, om toegang te krijgen tot uranium. Uranium dat dan gebruikt wordt voor het maken van de atoombommen, die dus eigenlijk gedropt worden op Japan. En dat is een hele bepalende periode geweest in die Tweede Wereldoorlog. Dus je ziet inderdaad, en dat is echt een constante, dat jonge mensen vandaag moeten begrijpen, zeker nu ook met het hele conflict van Oost-Congo, want vandaag spreken we over coltan, er wordt ook gesproken over goud. In de moderne geschiedenis van Congo, die Congolese grondstoffen zijn altijd een bron geweest van instabiliteit en van conflicten. En dat is de zeer grote uitdaging waar dat land vandaag mee geconfronteerd wordt. Van, hoe kan je ervoor zorgen dat die grondstoffen niet per se leiden tot nieuwe oorlogen? En hoe kan je ook voor zorgen dat die grondstoffen ook een bron worden van welvaart voor de Congolese bevolking? Want laten we eerlijk zijn, tijdens die hele koloniale periode, wie heeft daar vooral van genoten? Het zijn de Belgen die daar hebben van genoten. En je hoort soms Belgen zeggen van, ja, maar wij hebben daar niks mee te maken. Dat zijn mensen
voor ons geweest die dat hebben gedaan. Ja, maar ik stel vast dat heel veel, dat en Leopold II en bedrijfsmensen die zich hebben verrijkt, ook rijke families die zich hebben verrijkt tijdens die periode, die hebben ook wel daarna geïnvesteerd in België. Ja. Bijvoorbeeld Brussel, Antwerpen, Oostende. Er zijn heel veel steden die infrastructuurwerken zijn gefinancierd geweest met geld uit Congo. Ik werk in het museum. Ja. Een van de meest prestigieuze musea in de wereld als het gaat over Afrikaans erfgoed. Dat museum is gefinancierd geweest met het geld uit Congo. Dus er is effectief echt wel een link tussen de uitbuiting van de Congolezen in Congo, in Belgisch Congo, en de rijkdom van België. We moeten ons de vraag stellen, wat zou België geweest zijn als land zonder die kolonisatie? Ja, en voor veel Europese landen is dat zo. Hè. Ik heb ook ergens gelezen bij een rapport van de Verenigde Naties, en het ook niet onbelangrijk is, want we zeggen veel over grondstoffen, maar ik denk dat de mensen ook niet de waarde beseffen van hoeveel dat het eigenlijk waard is, die grondstoffen. En uit dat rapport bleek dat Congo grondstoffen heeft ter waarde van 24 biljoen. Dat is 24 miljard. 24.000 miljard, mijn excuses. Dat is evenveel of meer dan het PIB van de Europese Unie de dag van vandaag. Ja, het is... Alleen Congo, RDC. Dat is waanzin, hè? Ja, het is inderdaad waanzin. Ja, en we zien dat nu inderdaad met kobalt. Er is een strijd nu rond kobalt. En we zouden kunnen zeggen, kobalt, wat hebben wij met Congolese kobalt te maken? Maar je vindt dat in onder andere in Australië. Maar 60% van de wereldreserves van kobalt bevindt zich in Congo. Ja. Kobalt is vandaag nodig voor elektronica, gsm's, laptops, de batterijen van elektrische wagens. Dus ja, de wereld kijkt naar Congo. Het is geen toeval dat China zich interesseert voor Congo. Ja. Zelfs Donald Trump kijkt ook naar Congo. Ik denk dat Congo wellicht misschien een van de eerste Afrikaanse reizen zal zijn die hij zal doen. Ja. Omdat daar inderdaad grondstoffen zijn. En die plundereconomie, want we zitten in een plundereconomie. Hè? Zolang dat de Congolese bevolking daar zelf niet van kan genieten, is dat een vorm van plundering. Die plundereconomie is eigenlijk binnengebracht geweest tijdens die koloniale periode. Dus die bedrijven, die koloniale bedrijven die in de periode al begonnen zijn. De Union Minière trouwens vandaag bestaat nog altijd. Eigenlijk is dat vandaag Umicore. Hè? Met hier in Antwerpen, Hoboken. Dus dat systeem blijft voorbestaan. En vandaar nogmaals dat het interessant is dat de Union Minière ook echt een plaats krijgt in de minimumdoelen. Hè? Dus dat jonge mensen vandaag, 11, 12-jarigen, gaan iets leren over Union Minière. Dus over die koloniale uitbuiting. Oké. En heel de uitbuiting tijdens van die mijnbedrijven. Wat is eigenlijk de impact geweest van, als je het vergelijkt eigenlijk met tijdens de rubber en de periode met ivoor, hoe vergelijkt die uitbuiting? Is het ongeveer hetzelfde geweest of zijn er toch bepaalde nuances of verschillen geweest eigenlijk? Ja, dat is interessant omdat, zoals ik daar straks ook zei, vaak in de lesgeschiedenis, zeker als je een leerkracht hebt die niet zo goed is, gaat men de Congo-Vrijstaat voorstellen als een vreselijke periode van veel geweld. Maar vanaf 1908 wordt het beter. Nee, zoals ik daar juist zei, geweld blijft een plaats krijgen. Maar dat brute geweld wordt wat verzacht en mooier gemaakt. Om het voorbeeld te geven van de Union Minière, maar eigenlijk geldt dat ook voor de Fonds Minière als het over diamant gaat. Eigenlijk worden dat staten binnen die koloniale staat. Dus in Katanga krijg je echt regio's waar dus huizen worden gebouwd. Want natuurlijk, om dat te kunnen exploiteren, heb je werkkrachten nodig. Je hebt goedkope werkkrachten nodig. Dus dat zijn de Congolezen. Dus de Belgen die daar gingen werken, ja, dat waren vaak de bazen. Het werkvolk, om het zo te zeggen, dat waren de Congolezen. Dus men heeft nood aan werkkrachten. Men gaat recruteren in Katanga, maar ook in de gebieden daarnaast. Men is zelfs mensen gaan halen uit Rwanda-Burundi, omdat men echt werkkrachten nodig had in Katanga. Men gaat voor die mensen bijvoorbeeld huizen bouwen. Er worden in het gebied van het bedrijf worden ook scholen gebouwd. Ook ziekenhuizen of medische centra. Maar dit alles doet men natuurlijk
Ik noem dat een beetje een schijnvertoning. Ja. Eerst en vooral, het gaat hier over goedkope werkkrachten. En om die werkkrachten de mogelijkheid te geven dat ze kunnen functioneren, moet je ze een klein beetje omkadering geven. Hè? Ja. Als iemand ziek wordt, je moet die naar het ziekenhuis kunnen sturen. Je moet die kinderen wat kunnen bezighouden met wat onderwijs en zo. Dus snap je? Dus je kan zeggen dat het brute geweld van de afgekaapte handen, dat wat verdwijnt. Maar nogmaals, geweld maakt inherent deel uit van dat koloniaal systeem. Ja, dat is heel absoluut, belangrijk om dat mee te geven. En we mogen ons ook niet alleen focussen op fysiek geweld. Ja. Want de afgehaakte handen, zweep, dat is fysiek. Dat doet pijn aan jouw lichaam. Maar je hebt ook het mentaal geweld. We kunnen ons dat bijna niet voorstellen. Hè. We zien dat nu vandaag in de actualiteit met oorlogen en zo. Maar je bent eigenlijk niet vrij in jouw eigen land. Ja. Daar komt het op neer. Hè. Je wordt dus overmeesterd door andere mensen. Je mag jouw eigen cultuur niet meer beleven. Bijvoorbeeld, Congolezen moeten op een bepaald moment Frans leren, terwijl dat niet per se hun moedertaal is. Ja. Ze worden ingezet als goedkope werkkrachten. Je bent dus niet vrij. Dat is de kern van kolonisatie. Het zorgt ook voor een minderwaardigheidscomplex, waardoor dat de mensen, Congolezen, gaan proberen te lijken op Absoluut. de Belgen, Ja. de evoluees. Inderdaad. Ja, en dan krijg je inderdaad het fenomeen van de evoluees. Ja. Dat zijn eigenlijk de mensen, de Congolezen, vaak waren dat mannen, die eigenlijk beginnen leven naar een Europees model. Niet per se omdat ze dat willen, maar omdat ze zagen dat dat een manier was om meer rechten te krijgen. En dan krijg je mensen zoals Patrice Lumumba, die dan later de eerste premier wordt. Ja, die gaan op een bepaald moment bepaalde gebruiken overnemen. Ze gaan een kostuum dragen. Ze gaan eten met mes en vork. Heel absurde zaken. Ja. Ze gaan Frans spreken met hun kinderen. Maar dat is, en dat is natuurlijk eigen aan mensen. Wanneer ze in een situatie zijn van onderdrukking, proberen ze natuurlijk daar een uitweg te voeren. En de evoluees hebben dat op die manier... Dus evoluer verwijst eigenlijk naar evolueren naar een westers-Europees model. En heeft dat op de dag van vandaag nog altijd een impact eigenlijk op de Congolese bevolking? Is er nog altijd een gedachtegoed van ik moet die evolué worden eigenlijk? Ik denk dat wel. Ik denk als we bijvoorbeeld kijken naar de Congolese politieke klasse, dat zijn inderdaad de evoluees van vandaag. Namelijk, we moeten goed Frans kunnen spreken. We moeten ons zo gedragen. Dus dat witte model is er zodanig ingeklopt geweest. Van je moet zo leven. Ja, zoals je zegt, bepaalde mensen, dan verlies je ook jouw waardigheid. Als ze 75, 80 jaar lang zeggen tegen jou, je bent niet zwart omdat je zwart bent, dat gaat natuurlijk ook een zekere impact hebben. En ik ga zelfs verder. Het heeft niet alleen een impact, denk ik, op Congolese samenleving of Afrikaanse samenleving in het algemeen, want we zagen dat ook in andere Afrikaanse landen. Maar het heeft ook een impact, denk ik, op diaspora's. Ja, absoluut. Ik denk dat wij de nieuwe evoluees zijn. Of als we niet oppassen, dreigen wij de nieuwe evoluees te zijn. Ja. Want je kan dat ook heel sterk vergelijken met het verhaal van integratie en assimilatie. Je komt in een nieuw land terecht, je moet jou integreren, je moet de taal leren en zo verder. Ik zeg heel vaak dat mijn moedertaal is het Lingala. Dat is de eerste taal die ik heb geleerd. Ja. De taal van mijn moeder. Maar dat is wel de taal die ik vandaag het minste spreek. En dat is ook het gevolg van de integratie. Ik heb een nieuwe taal moeten leren, een Nederlands moeten leren, maar daarnaast is er een beetje Frans en zo. Maar wat ga ik hier doen met het Lingala? Dus je ziet ook dat hele denken, dat hele beschavingsverhaal heeft niet alleen een impact op mensen die vandaag in Congo wonen, op het Afrikaanse continent, maar ook op zij die ondertussen het continent ook hebben verlaten. Ja, we kunnen dat ook wel beamen. Met Kinyarwanda kunnen we het zeker beamen. Wij zijn van deze afkomst. We kunnen allebei... ik toch niet. Ik ben geen Kinyarwanda. Ik probeer, maar dan word ik zo'n beetje uitgelachen. Maar voilà, inderdaad. Dat de taal niet heel goed is. Maar voilà, maar dat is natuurlijk de impact. Hè. En laat ons eerlijk zijn, als je een taal niet meer kan spreken of zelfs horen, een taal geeft toegang tot een bepaalde cultuur. Als je dat niet hebt, dan is er ergens een soort van breuk. Dat is een vorm van armoede ook. Hè. Ja, absoluut. Ja. Maar misschien,
als we het hebben over cultuur en identiteit, dat is ook iets dat je aanhaalt in je boek. Hè. Congo heeft ook een bepaalde periode onder Mobutu gehad dat er echt een beleid was van retour à l'authenticité. Zou je daar misschien even over kunnen vertellen? Dat is een heel interessant natuurlijk. Kijk, Mobutu was een dictator. Ja. Hij is daarmee... hij heeft dat beleid opgestart in eind jaren 60, begin jaren 70 als een soort van afleidingsmanoeuvre. Er was de dictatuur geïnstalleerd. De economische, sociale context begon achteruit te gaan. Maar toch vind ik het interessant om daarin te gaan, omdat recours à l'authenticité, het is trouwens niet retour. Retour is, we gaan terugkeren. Ja. Maar wat hij gedaan heeft, is we gaan teruggrijpen. Okay, ja. En dat is ook, we gaan ons een beetje laten inspireren op die authenticiteit. En hij heeft daar heel interessante zaken gedaan. Bijvoorbeeld als het gaat over de namen. Ja, hij heeft zijn naam veranderd. Hij heeft zijn naam laten afrikaniseren. Ja. Hij had zoiets van, waarom zouden wij onze kinderen christelijke namen moeten geven? Ja, absoluut. Waarom zou dat het geval zijn? Ik zie trouwens nog altijd de erfenis daarvan op mijn paspoort. Ik heb officieel geen voornaam. Ik ben geboren ten tijde van Mobutu. Ja. Nadia is mijn roepnaam. Maar op mijn paspoort staat Nsai Majejo, dus twee Congolese namen. Dus je ziet inderdaad dat toch wel... Dat is eigenlijk een vorm van culturele dekolonisatie geweest. We gaan Afrikaanse namen geven aan de kinderen. Vrouwen moeten de panje dragen. Hij heeft bijvoorbeeld ook bepaalde zaken gedaan op vlak van het terugkeren van roofkunst dat hier zich in België bevond. Dus er is een hele sterke culturele renaissance geweest ten tijde van Mobutu. En ik denk dat dat ergens ook wel inspirerend kan zijn. Ook als het gaat over de standbeelden. De standbeelden van Leopold II zijn uit het straatbeeld gehaald geweest. Hij heeft de namen van de steden ook allemaal geafrikaniseerd. Hij heeft de namen inderdaad van de steden. Congo is Zaïre geworden. Ja. Leopoldville, de hoofdstad van de kolonie, is Kinshasa geworden. Dus voilà, het is eigenlijk een voortzetting geweest van dat decolonisatieproces dat in 1960 was gestart, maar dat volledig is kapot gemaakt met de moord op Lumumba. Heeft hij inderdaad proberen voortzetten, maar hij heeft dat een beetje gebruikt ook als een afleidingsmanoeuvre van zijn dictatuur. Tijdens de koloniale periode zijn de Belgen naar Congo gekomen, de Europeanen zijn naar Afrika gekomen. Maar tijdens die periode zijn er ook Congolezen naar België kunnen reizen. Ik weet niet of dat reizen het juiste woord is hiervoor. Een van deze Congolezen was Paul Pandafanana. Waarom verdient Paul Pandafanana, ik heb het een paar keer vermeld in jouw boek, waarom verdient die volgens jou een belangrijke plek in onze schoolboeken? Ik ben als persoon van Congolese afkomst heel blij dat hij ook nu een plaats heeft in die minimumdoelen. Laten we zeggen, tot enkele jaar geleden was Paul Pandafanana totaal onbekend. Okay. Ik denk dat hij sinds 2 jaar hier en daar iets meer bekendheid heeft, omdat hij ook is opgenomen geweest in de Canon van Vlaanderen. De Canon van Vlaanderen is eigenlijk een website, maar er is ook een boek gepubliceerd daarover. En dat is eigenlijk de kennis die mensen kunnen opnemen als het gaat over de geschiedenis en de cultuur van Vlaanderen. Dus daar is hij ook in opgenomen geweest als het gaat over de koloniale geschiedenis. En Paul Pandafanana is eigenlijk een Congolees die op vrij jonge leeftijd, hij was 7, 8 jaar of zo, is hij naar België gekomen als een jonge knecht van een Belgische koloniaal. Dus die koloniaal was in Congo, was een soort van handelaar. Heeft dus Paul Pandafanana als kleine jongen, als boy, ze noemden dat toen nog een soort van boy, heeft hij meegenomen naar België. Paul Pandafanana was trouwens de zoon van een Congolese chef. Vaak gebeurde dat zo, dat het vooral de zonen waren van chefs die werden meegenomen om bijvoorbeeld hier te komen studeren. Die man sterft, dus die Belg sterft, en Paul Pandafanana gaat eigenlijk opgroeien bij een Belgische vrouw. Hij gaat hier school lopen hier in België, gaat bijvoorbeeld naar school in Elsene, in Vilvoorde. Okay. Daarna gaat hij ook... in welke jaren is dat? Ja, nu hebben we het echt over begin 20e eeuw. Okay. En hij gaat ook verder studeren in Bergen en in Parijs. Hij wordt uiteindelijk landbouwingenieur. Dus hij is een van de eerste, en wellicht de eerste Congolees die een diploma hoger onderwijs heeft behaald. Want in de kolonie zelf
heeft men pas in 1954 de eerste universiteit gebouwd. Okay. Dus heel laat de kolonisatie. Maar dus Paul Panda-Farnana heeft dus de mogelijkheid gehad om buiten de kolonie te studeren. En daarna gaat hij werken als koloniale ambtenaar voor de Belgische overheid. Hij gaat terugkeren naar Congo. En daar wordt hij natuurlijk geconfronteerd met racisme, met onderdrukking. En dat gaat ook heel sterk zijn engagement inspireren. Hij keert terug naar België. Hij heeft onder andere ook meegestreden in de Eerste Wereldoorlog. Want dat is ook een verhaal dat we vaak niet hebben geleerd op school. We leren heel veel over Eerste en Tweede Wereldoorlog, maar we vergeten dat Afrikaanse soldaten ook mee hebben gevochten in die oorlogen. Er zijn de Senegalezen geweest, de Marokkanen, maar er zijn dus ook Congolezen die mee hebben gestreden. Vooral in Congo zelf. Maar in het geval van Paul Panda-Farnana, met een aantal Congolezen, ik denk dat ze maar ongeveer 32 waren, hebben ze dus ook meegestreden in die Eerste Wereldoorlog. En na die Eerste Wereldoorlog gaat hij samen met andere Congolezen die op dat moment in België zijn, de eerste zwarte organisatie oprichten, namelijk Union Congolaise. En dat is in 1919. Okay. Want ik zie vandaag in België, in Vlaanderen, heel veel organisaties van diaspora-jongeren, wat natuurlijk een hele goede zaak is, maar hij is eigenlijk een van de voorlopers geweest. En Union Congolaise had dus eigenlijk als missie om de levensomstandigheden van de Congolezen op dat moment in België te gaan verbeteren. Maar Paul Panda-Farnana is eigenlijk ook die eerste generatie van Pan-Afrikanisten, want hij heeft ook verschillende toespraken gehouden, bijvoorbeeld in het Belgisch parlement, waar hij openlijk gepleit heeft voor de emancipatie van de Congolese bevolking. Dus je kan echt wel zeggen dat hij een van de eerste is geweest, veel vroeger dan Patrice Lumumba, die op een kritische manier de onderdrukking, die koloniale onderdrukking heeft aangekaart en die ook echt gepleit heeft voor die emancipatie die dan in 1960 heeft geleid tot die onafhankelijkheid. Dus je ziet ook hier weer, Lumumba, dat is jaren 50, jaren 60. Paul Panda-Farnana is begin 20e eeuw, dus hij is veel vroeger begonnen. Dus ik vind hem een heel interessante figuur. Je ziet dat hij ook een sterke link heeft met België, want hij is, zoals heel veel jongeren van de Afrikaanse diaspora in België opgegroeid. Dus ik hoop ook dat ook onder andere via deze podcast, dat veel meer jongeren ook toegang krijgen tot zijn verhaal. Dus op zoek gaan naar zijn verhaal. Er is ook een stripverhaal rond Paul Panda-Farnana. Op internet vinden mensen ook een documentaire over hem. Ik denk dat hij inspirerend kan zijn, omdat vaak hebben we dat ook, van oké, we zijn misschien ergens anders geboren, maar hier opgegroeid, maar je kan perfect ook van hieruit iets betekenen voor jouw land van afkomst. Hij is iemand die ergens, die twee landen ook ergens meedroeg. Hij heeft gewerkt in België, heeft gewoond in België, maar hij is inderdaad zijn land van afkomst nooit vergeten. En hij is in 1920, denk ik, is hij dus gestorven. Ja. Of 29, ik weet het niet meer goed. Is hij gestorven in Congo zelf. Want hij was dan teruggegaan en is daar in zeer mysterieuze omstandigheden gestorven. Ik kan me wel inbeelden dat dat een figuur is waar de Belgische regering niet voor staat te popelen toen in de tijd. Dat is wel iemand dat voor... Hij heeft voor problemen gezorgd. Vanuit het perspectief inderdaad van de Belgische overheid. En het is inderdaad ook na zijn dood dat men een regel heeft geïnstalleerd van dat kolonialen niet zomaar mogen reizen met Congolezen. En tijdens die hele periode hebben we dat gezien, dat België heeft altijd geprobeerd om die Congolezen uit die Belgische samenleving te houden. In tegenstelling tot andere Europese kolonies die wel de deuren hebben geopend. Maar men wou inderdaad niet dat de Congolezen zouden zien dat Belgen ook bijvoorbeeld ook armoede hadden. Dat hier ook problemen waren. Dat de Belgen niet per se superieur waren of zo aan Congolezen. Dus men heeft dat inderdaad heel sterk tegengehouden. Maar door het verhaal van Paul Panda-Farnana denk ik dat je ook dat koloniale verhaal ook kan vertellen vanuit het aspect van verzet, nogmaals. Dus dat Congolezen zich hebben... Hij is een persoon die zich effectief publiek
heeft kunnen uitspreken. Maar er zijn heel veel andere mensen die op een meer stille manier, op een meer discrete manier zich ook hebben verzet tegen dat koloniaal systeem. En uiteindelijk dat is hetgene dat we moeten, denk ik, onthouden. En wat ook zo inspirerend is voor vandaag, namelijk... Er zal altijd onderdrukking zijn in de wereld. Ja. Er zullen sowieso bepaalde groepen zijn die altijd andere mensen zullen willen onderdrukken. Maar zelfs in die context van onderdrukking, en dat is het lichtpunt en het signaal van hoop, zal je ook altijd mensen hebben die zich tegen die onderdrukking verzetten. Ja, en dat proberen we de dag van vandaag nog altijd te doen. Zeker als we kijken naar de Congolese diaspora hier in België, wat er ook gaande is. Ik denk dat de meeste luisteraars en kijkers wel weten... wel wat weten over het conflict in Oost-Congo. Maar dat er hier toch mensen zijn, wel gelukkig in België en ook overal in de wereld, die toch proberen te strijden tegen dit conflict dat gaande is. Ja, dankjewel Nadia trouwens voor deze prachtige boodschap. Ik vind het een heel mooie boodschap dat je brengt van, ondanks dat er onderdrukking is, weet dat er toch nog altijd verzet. Er gaat altijd verzet zijn. Moeten wij je een beetje voorstellen van... Ik denk dat de geschiedenisboeken een beetje proberen te vertellen van... Er werd de hele tijd met een stok tegen de Congolezen geprikt, zeg maar, eigenlijk. En ze deden niets terug. Maar ik denk dat je op basis van je boek en op basis van het verhaal dat je vandaag hebt verteld... dat duidelijk hebt gemaakt dat dat totaal niet het geval is eigenlijk. Ja, inderdaad. We komen eigenlijk aan het slot terecht. Alain en ik hebben al onze vragen gesteld die we wouden stellen. Nadia, ik wil jou enorm bedanken om hier vandaag aanwezig te zijn. Dat is niet evident. Het is ook geen makkelijk onderwerp om te bespreken. Ik denk dat de tijd die we hebben gehad, dat zelfs te kort is om het volledig te bespreken. Ik denk dat we nog met wat vragen zitten, maar dat we toch best kunnen afronden. Maar ik wil jou enorm bedanken om hier vandaag aanwezig te zijn. Hij ook, Alain, natuurlijk. Ja, jij ook, Jean-Paul. En ik wil jullie vooral ook bedanken voor het initiatief van de podcast en ook het hele team dat meewerkt aan deze podcast. Ik denk dat verzet kan niet plaatsvinden zonder kennis. Inderdaad. Kennis is absoluut heel, heel, heel belangrijk. Dus ik wens de podcast heel veel succes. Ja. En met deze vragen hopen we leerkrachten, ouders en leerlingen te inspireren om verder te kijken dan wat er in de handboeken staat. Want het begrijpen van Congo's geschiedenis, Belgisch geschiedenis ook, helpt ons om onszelf en elkaar beter te begrijpen. Dankjewel, luisteraars, om te luisteren naar de podcast Afrika Authentiek. Vergeet niet om je te abonneren, de aflevering te delen en laat ons zeker weten welke onderwerpen je graag nog zou willen horen. Tot de volgende keer voor meer verhalen die verbinden en aanzetten tot denken. Dankjewel. En om af te sluiten zou ik misschien toch nog wel willen vermelden aan de luisteraars van... De koloniale geschiedenis van België is niet enkel Congo. Er is ook nog Rwanda, Burundi geweest. Juist. Die geschiedenis. En dat gaan we dan eigenlijk in een latere aflevering of in een andere aflevering bespreken samen met Peter Verlinde. Ja, inderdaad. Wij gaan het koloniaal verleden en ook hoe dat de landen van het koloniaal België, dus Rwanda, Burundi en Congo, hoe dat die eigenlijk al een beetje aan elkaar gelinkt zijn de dag van vandaag. Oké. Dankjewel voor het luisteren. Ja, dankjewel. En dankjewel Nadia nogmaals. Dankjewel. Tot de volgende keer.